Wij noteren het jaar 2007, vrijdag 20 april, 8 uur 's morgens. Peter Hermans van Ziggen Sussenbolder vertrekt voor een 7 weken durende voettocht naar Lourdes. Een 50-tal sympathisanten gaan Peter vergezellen tijdens de eerste kilometers. Ook de burgemeester van Riemst geeft acte de présence. Fijn dat je mee gaat wandelen. Ik kan niet mee, ik moet er van schuldig. Ik moet 10 uur in Brussel zijn, ik was er wel mee gegaan. Ja, je hebt een ex misschien gehoord. Ja. Nee, dat is goed. Nee, ik snap dat, dat is helemaal niet erg. Ik zou fijn graag dat mee je er even bent. Ja, ik ga even uitwuiven. Ja. Zijn je goed vorm? Ja, waarschijnlijk. Moet zeggen. Ja, ik kan nou niet zeggen van ik ben slecht getraind. Nee, dat zal wel moeten. Nee, dat is ook niet zo. Dus, maar of ik het haal, dat is heel veel mensen roepen van je haalt het wel. Hè. Maar ik weet het niet. Ik weet het niet. Het is te ver om dat te zeggen. Nou, als het goed blijft gaan, dan moet ik niet ziek worden of zo. Nee, precies. Of een blessure. Hè. Ik heb 15 kilo, bijna 16, maar terug. Ik ben zelf ook 16. Nee, want ik weet het niet waar ik elke dag ben. Dus dat is niet zeker. Ik kan het niet. En zij krijgt elke drie, ja, weinig denk ik, want ik kan mijn gsm ook niet opladen. Hè, dus, maar ik ga gewoon proberen om de kaarten die ik gewandeld heb op te sturen met informatie op de achtergrond. Om het een beetje leven te houden. En ik heb een fototoestel bij waarmee ik foto's kan opsturen als het me lukt, hè, met de computer. Ja, we zijn langs de routes, maar ik ook zo niet zo goed gezet. Ik loop over van Ron de Jezus. Hoi jongens, Peter. Dag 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 Ik mag het hopen, ja. Nee, ik mag hopen dat het het moeilijkste moment is, ja. Zijn familie achterlaten betekent voor Peter een zeer pijnlijk moment. Of het zal niet de laatste beproeving zijn. Hè? Denk nee, ik denk het wel aan het begin. Ze zal jaren in de kleren zijn. Peter, kijk eens hier. Zo. Ja. Ik zou een handtekening vragen voor elke keer. Ja, eigenlijk wel, ja. Dank je, dank je. Dan had je de stang helpen. Ja, dat is een goed idee. Het zal ook nog wel een groei de volgende week zijn. Ja. Dat is een van je beste vrienden, denk ik. Dat is Alex, dat is een loopkanon. Ja. Een loopkanon. Waarom ben je overwegen om samen te gaan? Dan moet ik gaan, hè. Als het met iemand samen zou moeten zijn, dan is het wel met Alex, denk ik. Ook de pers was talrijk aanwezig. Peter steunt met deze voettocht de uitbreidingsplannen van Oostheuvel. En dit door de bouw van een seniori voor een 20-tal personen met een verstandelijk handicap. Ook u kan steunen. Per kilometer betaalt u 1 euro. Eén dagje wandelen is 30 kilometer, dus 30 euro. En u ontvangt een fiscaal vrijstellingsattest. Ja, Oké, dank u. Dank je, dank je. Ik zal het nodig hebben. Ik blijf
die mentale vorm is zwak vandaag. Een huzarenstuk is het zeker. 1300 kilometer wandelen voor het goede doel. Zal Peter het halen? Volg zijn avonturen op de website www.voettochtloerdes.be. Hopelijk mag hij rekenen op heel veel steun. Gert Klaasens, de bekende voetballer uit Reemst, steunt alvast mede dit initiatief. Wordt vervolgd.